Joeksig, de podcast waar we smijs proten met de mensen achter Jokes. Maar vandaag ook proten met de mensen die de vastelovend mij kleur geven. Bijvoorbeeld door op vastelovensmaandag mij te trekken door de vuilnisstraten in de grote optocht. Aangeschoven is Bo Pauwels, dichtbij lid van de Parade Peertjes. Dat klopt. Welkom Bo. Dank je. Ontzettend fijn dat je erbij is. Maar gelijk gewoon met de deur in hoes te vallen. Waarom ben je ooit mee gaan lopen met een optocht? Nou, dat is ook alweer meteen een diepgronde vraag. Dat is gewoon zo ontstaan. We waren echt een vastelovensvierders met onze vriendengroep. En op een gegeven moment waren we op de parade en we keken dus ook altijd samen de grote optocht. En op een gegeven moment hebben we gezegd, het is ook wel leuk als we er een betekenis in hebben. En ja, zo is dat gegroeid. En dan hebben we een groepje bijeen gevormd. En toen hebben we eigenlijk een eerste vergadering ingelast. En zo is dat begonnen. Ook echt meteen een heel officieel vergadering? Ja, we noemen onszelf heel erg serieus. We moeten het uiteindelijk ook wel heel erg goed doen. Dus als we meededen, moesten we het ook wel wat voorstellen. Zo was de insteek. En of dat ging lukken, dat was dan een tweede. Maar we wilden dat wel meteen semi-professioneel aanpakken. Maar we waren toen nog wel allemaal heel erg jong. Maar het was wel zo van, we moeten samen bijeenkomen, zorg dat ze op team is. En zo'n vergadering wordt ook echt geopend. En dan gingen we het er samen over hebben wat we dan willen bereiken. En je zit nu een bekende naam onder de optochtdeelnemers. Is dat nog steeds zo? Die is dat serieuze, echt dat officiële? Nou, gelukkig is dat hele serieuze er wel vanaf gegaan. We lachen nou ook gewoon echt om onszelf als we terugkijken wie dat begonnen is. Maar het is wel zo, van de mensen die meedoen, die moeten dus ook wel hun beste benken voorzetten. En we willen nog steeds wel tot een mooi resultaat komen. En hoe intelijk gaat het niet als ze maar zomaar wel thuis. Is ook zo de naam Paradepeertjes ontstaan? Nou ja, dus we hebben dus mede voor deze podcast ben ik dus eigenlijk teruggegaan in de papieren. En dan heb ik een klapper gevonden met eigenlijk de Alde Notules. En we zien dus opgericht op 6 maart 2010. En ook rond de tijd was dus de eerste vergadering. En in de eerste vergadering kwam dus ook te sprake van wie gaan we onszelf nemen. En toen had ze nog geen poll, zeg maar, via de chat. Maar toen wordt echt op de mail wordt het ook gevraagd van meerdere namen insturen. En wordt er een top 5 gemaakt. En dan wordt er echt gestumpt van wat zou nou eigenlijk een leuke naam zijn voor ons. En toen is toen wel de Paradepeertjes ontstaan. En dat is een naam dat je nog steeds met grutsigheid draagt, denk ik. Jazeker. Wat dat betreft is het ook wel de traditie in Ierhal. Hè? En zo is dat begonnen. En daar zien we heel groot op. Ja, dat is nu 15 jaar geleden dus dat de Paradepeertjes levensleeg zogen. Wie begint je? Want zo'n optocht, dat is ieder jaar vastelovensmaandag. Wanneer begint ze met ideeën, met samenzetten, bijeengooien? Wie ze er goed kunnen zijn? Ja, nou, dat is eigenlijk elk jaar anders. En als ik het zo terugkreeg van een paar jaar geleden, toen het nog eigenlijk ook wel heel serieus was. En we natuurlijk met z'n allen ook een stuk jonger waren en ook veel minder nevenactiviteiten hadden. En dan zocht ze ook echt in die eerste notules terug van in de herfstvakantie moeten we toch wel eens gewoon beginnen. En dan kwamen die ideeën. En toen begon Pinterest ook al een beetje op te komen. Hè. Dus ook ideeën op het internet zocht. En dan ging ze gewoon samen kijken van wat zou een leuk idee zien. En verschillende ideeën ook uitwerken. En dan maakten we dan een PowerPoint-presentatie van. En ook weer op zo'n vergadering wordt dan gekozen van wat vinden de mensen het meest leuk om dit jaar te gaan uitwerken. En steeds weer, en ook als ze die jaren op zeg maar die notulen lees, dan wordt het steeds later. En toevallig voor dit jaar bijvoorbeeld zien we vorige week, zien we eigenlijk pas echt begonnen. We hebben wel een keer al voor de kerstmis samengezeten van wat zou een leuk idee zien. Maar pas vorige week hebben we zien we stof gaan horen. Maar Chris het dan nog wel gedraaid nou in de korte tijd? Ja, het zal moeten. En zeker als ik nog hier zit met deze podcast, kunnen we helemaal niet verstek laten gewoon weer komen. Dus en mensen stonden nog even de kant op onder. Ja, zeker. Dus wie dan ook, het gaat lukken. Alleen, het is wel gebleken dat afgelopen jaar, als er een beetje meer druk achter zit, dan gaat de trein ook harder. En dan heeft iedereen ook wel zin erin om toch zijn beste benken voor te zetten. Maar er moet wel wat druk achter. Ja, dat wel, ja? Ja. Loop je dan ook mee om te winnen? Of gewoon ook voor zelf een leuke dag te hebben en een leuke titel voor? Natuurlijk is meedoen is belangrijker als winnen. Maar er zitten toch wel een paar hele enthousiastelingen in onze groep. Waaronder ik zelf ook wel hier. Dus wie dat begon is eigenlijk van we lopen mee met de optocht. Maar in dat jaar worden we eerste. En dat het wel de toen gezaten. Want hoe de denkt, we lopen mee. We hebben er natuurlijk heel veel werk in gehad. En heel veel tijd in, maar ook heel veel plezier. En als het dan ook gewaardeerd wordt,
Toen dachten we natuurlijk het jaar erop, ja, kom op, dat gaan we weer doen. Dus ik denk niet hoe dat het zo begonnen is, maar omdat we direct succes hadden, dachten ze wel, dat willen we vasthouden. En het is natuurlijk ga niet erg en inmiddels al helemaal niet meer als ze niet in de prijzen was. Maar het is natuurlijk wel een waardering. Wie leeft er nog zo'n optocht toen? Dus is het wat korter, want je ziet vorige week het stof gaan holen. Maar wie leeft er toch wel het ganse jaar door als ze elkaar zuus naar zo'n optocht toe? Ja, uiteindelijk waren we natuurlijk wel al in een vriendengroep ook buiten de vastelovend. Dus het is niet zo dat het puur op vastelovend is gericht. Maar uiteindelijk is het wel zo dat er steeds activiteiten natuurlijk weer georganiseerd zijn. En op een gegeven moment vonden ze natuurlijk ook heel leuk om er maar samen naartoe te gaan. En als de vastelovend dan weer werd aangezwengeld, ja, dan kreeg iedereen ook wel weer zin om er iets van te maken. Ja, en daarbij is het zo, dat is natuurlijk de kerstperiode. Persoonlijk zelf heb ik er wat minder mee. En dan zeker de maand januari, duistere maand. Dan kunnen ze zich echt optrekken aan de vastelovend. En deze geeft ze dan een invulling aan. En die maand januari staat ook volledig in het teken van pakken, verven, schmink bedenken. Zo is het. Dus eigenlijk vorige week zien alweer de datumprikkers om het toe maar eruit gegaan. Totdat we er eigenlijk achter komen. Ja, een datumprikker weinig zin, maar we hebben eigenlijk alle weekenden nu uit. Dus dan moet iedereen gewoon toch wel vrij verhouden. En natuurlijk zal niet iedereen kennen. En dan is het erbij en dan is het erbij. Maar over het algemeen wordt wel verwacht dat iedereen zijn inzet doet. Als collectief altijd die schouders eronder blijven zetten. Ja, zeker. Weet dat dadelijk, want het seizoen begint eigenlijk toch al langzaam vorm te krijgen. Even een paar, even een tijd het Boerenmoesbal, Hofbal volgt er snel daarachter. De tijd zal steeds schaarser weer. Dus op een gegeven moment moest je toch ook denken, dan moeten we klaar zien. Ja. Dat is ook zo. En als ik dat nu zo bedenk, dan denk ik, ja, verrek. In plaats van dat ik hier had moeten zitten, had ik misschien wat anders moeten doen. Maar zo is het ook wel. En elk jaar werden er nog steeds kleine paradepeertjes geboren. Dus het is ook niet zo dat het minder werk moet, eigenlijk alleen maar meer. Maar de groep is ook groter. Ja, we zien begonnen met 21 personen. En nu zien we met 31. Met doorbij nog 30 blagen. 30? Ja. Dus we hebben ons echt vermenigvuldigd. Dus je zit in een behoorlijke groep in het weer. Ja. Had zoiets gedacht toen je in maart 2010 ermee begon dat dit nu zo'n vorm zou hebben? Toen was ik toch gar niet mee bezig. Toen heb ik nog gar niet gedacht van wie zal het dan over... als we 11 jaar een optocht mee hebben gelopen. Daar was ik echt gar niet mee bezig. Nee. Wel fantastisch, ja. Als ik nu terugkijk. En ook dus weer mede dankzij deze avond dat ik alle foto's ook op een rieken zet. En denk ik, wat hebben we toch een werk verzet. En wie leuk is dat we dat samen hebben neergezet. Als het terug is, want er zag wat foto's bezig. Wat denk je zelf van, oké, dat was echt de mooiste optocht voor de paradepeertjes. Toen waren we het mooiste. Ik vond zelf als jubeljaar echt fantastisch. Dat is niet afgelopen jaar maar doorveur geweest. En dat had meerdere redenen. Ik vond het zelf als pak gewoon heel erg leuk. Het was ook een knipoog naar ons eerste jaar. Want we waren eigenlijk weer opnieuw een paradepeertje. Maar dan weer gewoon net met een andere twist. En wat voor mezelf heel erg belangrijk maakt, is dat ik voor de eerste keer met mijn eerste dochter de optocht kon lopen. En wat het dan helemaal afmaakt, is dat we dan weer eerste worden. Ja, dat is gewoon waanzinnig. Is dat dan ook het feit dat ze die eerste dochter op BS voor de eerste keer, dat nog mooier maakt? Dat het er echt een is voor een eeuwige herinnering? Ja. En zeker ook omdat ze toch een beetje... druk maken wil ik niet zeggen, maar ik ben dus al heel lang samen met Mark. Met Mark in een rol binnen Jokes tot vorig jaar was hij chef de protocol. Dus hij leeft ook niet mee met de opdracht. Dat betekent ook dat ze dan zelf best natuurlijk met die kindje. En er moet geschminkt weer, het pak moet aangetrokken, de skaalboeten, er moest meerdere leusjes aan. Ik moest de draagzak met een heel grote peerdenkop ook nog eens op. Ik denk, wie krijgt dit allemaal toch voor elkaar? Terwijl we elkaar natuurlijk wel allemaal helpen. En dat werd ze ook. En mijn zusje heb ook mee, die zit ook altijd voor me klaar. Maar dat ding is wel van, wie zal het allemaal gaan? En als het dan allemaal zoveel plezier brengt, is het wel extra leuk. Ja, dus is het zelf al, hè? Dus die dochter dat mij eens willen geven. Of tenminste, zo gewoon meteen meeloopt. Heb je er nog even nog gedacht of dat zo zien? Dat ze een mee zullen nemen? Ik dacht vooral, is het wel handig? Hè? Want het kindje zelf heeft er eigenlijk nog niks aan. Het was dus net 1 geworden. En toen denk ik, zo'n drukte. En is het niet gewoon veel fijner om dat toe te zien. Maar aan de andere kant, het was ook wel zo gezellig.
En gelukkig ook met de mensen in Begeren was het niet zo dat het de gans die bij hoefde te zien wordt echt gebracht voor de optocht. Dat is gewoon bij mij in de draagzak. Alleen de optocht hoefde mij te lopen en daarna ging het natuurlijk ook weer terug naar huis. Ja, dat was toch wel heel erg leuk dat het erbij kon zien. Ja, dat is natuurlijk toch mijn prongstuk. Dus dat wil ze dan ook, Was er te wil ze toch een familiefeest. Ja. En ja, dat is leuk. De paplepel, is tijd ook wel een beetje centraal in die leven, denk ik, hè? De vastelovend zijn bedoeld. Ja, alleen is het wel heel anders dan dat wij nou het ons kinderen meegeven. Ja? Ja, want ik ben geboren in Maastricht. Ik ben geen echt Venlo's meisje. Echt in een Schenk. Veel ze dat nog steeds, ja? Nee, in deze zin, ik ben wel opgegroeid. Maar toch, de eerste 4 jaar heb ik dan in Maastricht gewoond. En papa en mam vierden wel altijd vastelovend. We gingen ook heel wel dus echt vastelovend vieren. Maar dat was allemaal niet zoals wie het nu is. Of misschien was het er wel, maar hadden papa en mam dat nog niet zo. Dus we sliepen dan bij opa en oma. En we gingen dan ook onder de optocht kijken. Maar alles was veel simpeler. En we hadden dus, of eigenlijk dan papa en mam, niet zo'n grote vriendengroep waar heel veel kinderen bij waren. Papa was ook dan bij de 11's. Dat was een groep en er waren wel kindjes bij. Maar dat is niet zo dat we er constant 3 dagen lang mee op paard waren. Dus het was heel anders. Het was wel echt op te kijken en in de kroeg zien. Dat vond ik echt kaasje. Maar, maar niet zo in overvloeden zoals het nu wordt gevierd. Ja. Ze hadden net al liefst vader. Dus de luisteraars die niet weten, dat is natuurlijk Harry Pauwels. Jarenlang voorzitter en voor succes ten 11 geweest. Wie oud was hij wie die vader prins wordt? In 2000? Ja, pap wordt in 98 is hij bij de Roos gegaan. En 2 jaar later wordt hij dus de jubileumprins. Toen was ik 11 jaar. Dus dan kreeg je dat ook heel bewust mij natuurlijk. Ja, ik was er echt verwonderd over. We vierden dus wel vasteloven, maar we hadden eigenlijk geen connectie met Jokes. Daar waar ik op die leeftijd ook gar niet mee bezig. En ik vond dat waanzinnig, gewoon de Rood van 11. En met name dat we als kinderen overal bij mochten zien. Dus we mochten naar alle festiviteiten. En we worden er ook echt opgevangen in een warm bad. Dus iedereen bekommerde zich over ons. En we mochten op de tafel staan en we kregen sloek. En dat was gewoon echt super. Ja, en dan werd die vader 2 jaar nadat de hoogheid is geweest met de Vors. Dat is ook best wel intensief, denk ik, voor die vader. Jonge blagen erbij. Wie mag ze dat dan zelf als kind mee, als die vader Vors is? Ja, ik denk dat het dan natuurlijk... dat is echt een hobby geweest wat heel veel tijd heeft gekost. En dat maakte ook dat ik het altijd geweldig vond wat pap deed. Maar pap was natuurlijk dan geen man die echt altijd toes was. Ze was altijd te horen, was altijd dingen aan het regelen. En dat is ze eerlijk gezegd nog steeds. Maar dat als kind heb ik dat was altijd pleiten. En dat vond ik wel altijd heel tof wat hij deed. Maar als ze zei, was het dan ook zwaar, zeg maar, met de kindertoes en zo'n functie. Ik denk dat het vooral zwaar voor mijn moeder was. Want die deed alles maar alleen. En die zorgde dat toes rijden en dat we allemaal naar de zin hadden. Dus daar heb ik wel heel veel respect voor eigenlijk. Wie dat allemaal ging en wie gezellig dat allemaal was. Want het ging toch altijd goed door? Het ging allemaal door, ja. Die vader is dus voor zoekjes geweest. Is er dan het idee dat ze de vasteland anders is leren kennen dan anderen, zeg maar? Dat ze er zo dichtbij zit? Dat denk ik wel. Gewoon omdat ze dus overal bij mag zien. En dat ze het allemaal meekreeg wie het ging. En ook wie alles georganiseerd wordt. Kreeg ze alles mee toen? In die jaren dat Fors was? Nou, alles waarschijnlijk niet. Hè, maar als kind zien dat er toch de vergaderingen toes. En die dan ook de boetezetting bijvoorbeeld organiseren. En dat soort dingen, dat vond ik altijd wel heel interessant. En dan was gewoon altijd leven in de brouwerie. En ik denk, dat mag daar wel eens meegegeven, ja. Jokes is een beetje een roeiende rode eigenlijk door in leven. Ja, dus dat maakt dus... sinds vorig jaar zijn we gestopt dan is als chef de protocol. Maar eigenlijk vanaf de 11 jaar tot vorig jaar ben ik onderdeel geweest. Wel ziedelings natuurlijk, niet zelf als echt werkend lid bijvoorbeeld. Maar ik ben altijd betrokken geweest bij Jokes. Dus het is wel een beetje gek dat dat nou over is. Ja, vond het onwinnig? Ja. Nou ja, onwinnig, laat ik zo zeggen. Het is niet zo... kijk, Jokes is natuurlijk vastelovend, maar vastelovend is niet alleen maar Jokes. Dat besef ik me. Maar het is wel zo dat ze even moeten denken... Nou, gaan we het echt allemaal met ons gezin vieren. En nimmer dat we door kunnen aansluiten. Ben je lang nieuwsgierig nog wie dat gaat zien zo? Nou, dat is ook weer te veel gezegd, eerlijk gezegd. Dus ik weet, we gaan het gewoon tof maken. Maar het zal wel een andere invulling hebben. Zij toch bij jou 364 dagen per jaar van sloofmuziek aan? Als je dat maakt, leed wel. Ja, ik houd echt van vastelovensmuziek. Maar ik vind het wel belangrijk zeg maar die seizoenen en ook die feesten die erbij horen, om dat wel een beetje gescheiden te houden. En waarom? Soms vind ik wel
Het heeft ook met de tijd te maken dat alles sneller gaat en met internet. En de liedjes wat ze overal kent ze been, alles wordt zo gewoon. En als ze al voor de kerstmis bewijzen van alweer vastelovensliedjes reis, dan is het niet er een beetje vanaf. Hè? Dus ja, dat wonderlijke eigenlijk van het feest. Ik vind als ze altijd maar vasteloven, dus moet je hem die 3 dagen gewoon. Echt de traditionele vasteloven. Ja, dan kijk je er ook echt naar uit. En ja, tegenwoordig is het ook omdat we met z'n allen denk ik wel veel luxer hebben en overal is wat te doen. En het is allemaal, het feest zelf is minder speciaal, omdat iedereen wel verwend is, denk ik. Ja. En nou ja, dat is wel iets wat ik denk, waarom vond ik het vroeger nou zo leuk? Omdat het gewoon echt heel speciaal was. Ja. Wat is die want het is vastelovensmuziek, vind ik best wel kapot van. Wat is die echt die favoriete vastelovensliedje? Welk liedje denk je van, daar moet ik gehoord hebben, veel als woensdag? Nou, heel persoonlijk, maar dat kwam ook al in een andere podcast nog weer, is toch Dans Marietje. Dat vind ik gewoon echt een geweldig nummer. En als ik kijk naar de paradepeertje, naar onze optochtgroep, dan is het altijd een liedje van het parade van Mensenkinder. Dat rijden mij naar de parade. Ja, dat rijden we eigenlijk. Sommige optochten zelfs gewoon allemaal op repeat. Dat hebben we er zelf helemaal horen door van weer, maar dat is eigenlijk echt ons nummer. Daar had ze het net al over vroeger. Hè? Daar is ook wat foto's meegenomen. Ja. En eindje die springt er gelijk uit. Dan zie ik 2 prinsen, een prinses en een dansmarietje. Ja, dat is dus het jubileumjaar. Het jaar 2000. Het jaar dus dat pap prins was van Jokes. En dat is toch wel een speciale foto. Omdat in dat jaar was heel verrassend dat ik prinses word van basisschool De Meulen. En mijn broertje wordt op datzelfde tijdstip ook nog eens als prins gevraagd bij de scouting. En ja, uiteraard was het gewoon onafhankelijk van elkaar. Want niemand wist natuurlijk weer dat prins van Jokes wordt. Maar toch worden we dus gevraagd. En de mensen van de scouting kwamen ook echt toe bij pap en mam. Om niet dan officieel te vragen. En ik weet nog dat pap dan heel erg aan het lachen was van, wat geweldig, Niek. En ja, ik weet niet of ik dat zelf toen dacht of dat ik dat later van de verholen heb. Maar dat we eigenlijk dachten van, nou ja, de reageerde zo enthousiast dat het een beetje overdreven was. Maar achteraf begrepen we dus wie leuk dit het vond. Want dat was natuurlijk wel een heel speciaal iets hebben. Ja, dat is iets heel bijzonders. Ja. En nou, we zitten net iets voor de vasteloven te zacht. Met een optocht zit gewoon veel bezig. Maar de optocht is natuurlijk maar 1 dag. Wie gewoon die andere dag eruit zien, denk je? Nu is het iets anders, omdat we dus nu 2 jonge kinderen hebben. Vroeger was het gewoon non-stop. Toen kwamen ze toe eens een paar uur slopen en dan pakten ze weer Jägermeister als ontbijt en dan ging ze weer. En dat is niet overdreven, zo ging het echt. Nu is het allemaal iets rustiger en daar zijn we gewoon wel vrijdag op te lappen. Op zaterdag heb ik inmiddels al de oppas geregeld. Was speciaal, want Valerie wordt dan 1 jaar. En dat ons kindje leert dus eigenlijk al letterlijk en figuurlijk zelf de slingers op te hangen in het leven. Want ja, papa en mam zijn op de joets. Dus we gaan wel gewoon echt vasteloven zaterdag vieren. Ja, en op zondag staat wel alles in het teken van de kinderen. En dat is ook wel zo dat wij met dezelfde groep altijd nog een tweede persje maken voor de kinderopdracht. Dan moeten we overigens ook nog mee beginnen. Heb je nog een dag minder de tijd? Ja. Maar dus scheetrek echt met de paradepeertjes 2 optochten? Eigenlijk wel, ja. En we hebben wel eens gedacht, ja, ook wie voor tijd er in zo'n grote optocht gaat zitten. Moeten we niet misschien ook een blierik meelopen? Maar eigenlijk zien we er allemaal veel te veel knog en de Venloze vastlopen. En het is ook wel zo, het vergt wel wat. Hè? Het moest vroeg opstaan, iedereen in de schmink zetten. En het is ook wel eens lekker om een beetje, zeg maar, dat ongeorganiseerd de vastloven te vieren. Ongedwongen zo'n dag, ja. Om ook gewoon zelf een persje goed te kassen trekken, zelf te schminken. En dus dan niet ook nog een blierik mee te lopen. Want ik zei, dit is nogal een onderneming. Wie ziet zo'n maandag eruit voor als groep? Ja, we hadden lange tijd hadden we het geluk dat Arno natuurlijk in Centraal zit. Dus we hebben heel duidelijk tol verzameld. En begon toch eigenlijk ook het schminken. En voor de tijd was het altijd bij pap en mam in het tuinhuis. Die hebben een schapje achter in de tuin. En dat is eigenlijk een soort feestruimte. En dan kwam iedereen door bijeen. En dan hadden we ook natuurlijk, omdat we zo serieus waren, ook echt wel een takenverdeling en een schminkcommissie. En dan waren er allemaal voorbeelden uitgeprint wie het moest gaan. Ja, dan moest je echt aansluiten in de rie van om geschminkt te worden. Wat is die rol dan, door? Ik heb onder andere in de pakkencommissie veel gedaan. Ik moet zeggen, wel, dat was echt in de beginjaren.
En de afgelopen jaren zien we andere creatievelingen door vooral aan zet. Ja. En binnen de groep hebben we dan ook mensen die bijvoorbeeld de catering doen. Dus we hebben echt zo'n kleine commissietjes. Iedereen zijn eigen takenpakket heeft. En dat werkt ook zo goed. Dat iedereen zijn taak heel serieus neemt om er samen wat van te maken. Want de dagen zie je een onderneming. Maar ik heb het gevoel dat de Paradepeertjes op zich een onderneming is. Als ik dit zo weer alles met verschillende commissies. Is het ook. Activiteitencommissie, schminkcommissie, pakkencommissie. Dan hebben we nog... Nou ja, een beetje een groot woord, want we hebben een wagencommissie, maar we hebben natuurlijk geen wagen, dus meer een keer. Maar goed, dat moet ook aangekleed weer. Hè? Ja, en zo, we hebben ook even officieel een penningmeester, want anders iedereen van ons in de gaten in de hand. Vooral ik, dan zou het zo opzien. En een voorzitter en een secretaris. Ja, zo is het wel. Is dat ook echt nodig, denk je, om zo lang te kunnen bestaan als op de groep? Nou, zo serieus wie weet in het begin dingen is gaan niet nodig, denk ik. Maar het is best wel jong volwassen. Iedereen heeft ook andere dingen dan natuurlijk te vastgeloven. En wil het allemaal een beetje in grief halen. En ook het jaar erop weer leuk mee kunnen doen. Ja, moest het toch wel een beetje structuur aanbrengen. Ik denk wel dat dat zo is. En is het überhaupt een vraag bij jou of je bij mij doet? Of staat het gewoon vast, we doen mee? Op zich is het wel zo dat we doen mee. Het is wel zo dat ook toch de coronaperiode... dat we wel even een dipje hebben gehad dat ze elkaar weer moest enthousiasmeren. En dat was overigens dan wel weer zo gebeurd. Maar dat we wel dachten van, moeten we ons weer oppakken. Er waren er een aantal die zeiden, jawel, kom begon ervoor. En zo is het ook gegaan. En door de wieverste optocht nu op maandag? Moet ik even denken. Ja, dat is dan de 13e keer dat we meelopen. Ja, 2 jaar natuurlijk gaan een optocht gehad. Ja. Ik zal iets vertellen. Misschien een heel kleine tip geven. Wat we moeten letten als we de Paradepeertjes voorbij willen zien komen. Nee, want we hebben dus alleen de kleur stof nog. En anders zou ik het tegen zeggen, maar we moeten nog alles bedenken. Wat voor kleur stof heb je? Ja, Bordeaux rood met roze. Oké. Ja, dat wordt het. Bordeaux rood met roze. Ja, dat wordt de knaller. Ja. Wat fijn. En dan is de vastgelopen ook voor dich geslagen als het in optocht mij is gedaan. Nou, eerlijk gezegd, ik ga de vastgelopen, maar ik ga niet in de optocht. Ik ben er super groot op dat we zo'n toffe vriendengroep hebben. En de optocht is er een uiting van. Maar voor het voor mij te vastgeloven, dat is echt de geborgenheid en de warmte. En eigenlijk toch een, wie is het, dat, zonder het echt zwaar te maken, maar het is een vorm van liefde die ze elkaar geeft. En dat ze voor elkaar kloost is. Dat maakt dat de vastgeloven geslagen is, niet de optocht lopen. En dat is iets wat ze met zo'n vriendengroep denk ik toch wel ook het gaan zien doorveel. Ja, en dan komt dat wel tot uiting in een project. Maar dat is inderdaad iets wat het ganse jaar doorloopt. Wat goed. Ja, zien we echt groot op. Ja, dat kan je me voorstellen. Want er zijn natuurlijk ook groepen die wel eens wegvallen. We hebben heel veel grote namen die we eerder zien, maar er zijn er ook die wegvallen. En Paradepeertjes, dus gewoon echt voor de lange termijn. Nou, dat hoop ik natuurlijk. Hè. We hebben allemaal geen glazen bol. En het is zeker wel lastig. Want in deze zin, ik ben, als ik naar onze groep kijk, dan een van de laatste die eigenlijk kindjes heeft gekregen. En misschien volgen er nog wel meer. Maar de meesten hadden natuurlijk ook kinderen. En het is gewoon een hele drukke tijd, wil ze alles op de rit halen. En dan is het ook nog eens zo dat er heel veel mensen van de Paradepeertjes ook nog echt veel doen bij Jokers. Dus we hebben mensen die bij de Prinsengarde zitten. We hebben mensen die in de Rood zitten. Mark was dan chef. Zo zitten er mensen bij de Herfsthanen. Dus het was niet zo dat de optocht lopen het eindigste projectje van de vastgelovend was. Dat moest er nog eens bij, nee, voor alle andere dingen. En dan ook nog vader en moeder zien. Ja, dat is wel echt nachtwerk. Ja, dat geloof ik. Maar leuk. Zo is het, ja. Kies. Vastgelovend maandag, dus goed opletten. Bordeaux rood met roze. Ja. Dat zien de Paradepeertjes. Bo, mag ik je heel erg bedanken voor die komst. En, Geen doen. Ik vond het leuk dat ze er was. Goed voor een mooie foto. En succes. Moest ze nog eens gauw terug gaan verven, gaan neeën? Nou, vanavond even nee, maar het moet wel gauw eraan. Goed zo, dank. We hebben geluisterd naar Bo Powers, lid van de Paradepeertjes. Die opkomt voor de 13e optocht alweer. Heel veel succes en dankjewel. Dank je, Maarten.